Stoon 12. Zo uit je je gevoelens over een land. What makes this the nicest place to live? Wat maakt dit de fijnste plek om te wonen? Why do you think this is the worst country to visit? Waarom denk jij dat dit het vreselijkste land is om te bezoeken? Why do you think this is such a great place to visit? Waarom denk jij dat dit zo'n geweldige stad is om te bezoeken? It is my favorite country in the world. It's beautiful. Het is mijn favoriete land in de wereld. Het is prachtig. Australia is the best place on earth. The people are really easygoing. Australië is de beste plek op aarde. De mensen zijn heel ongedwongen. We are crazy about this place. People here are very friendly. Wij zijn gek op deze plek. De mensen hier zijn erg vriendelijk. I don't like this country. Life here is really expensive. Ik vind dit land niet leuk. Het leven hier is heel duur. I don't like Sydney. It's too far away from home. Ik hou niet van Sydney. Het is te ver van huis. I don't like this country. There's too much pollution. Ik vind dit land niet leuk. Er is te veel vervuiling. Australia is great because the weather is always nice. Australië is geweldig omdat het weer er altijd goed is. This country is great because it's like home, only warmer. Dit land is geweldig omdat het net als thuis is, maar dan warmer. I have been down under many times. It's amazing. Ik ben vaak in Australië geweest. Het is geweldig. They have been to New Zealand many times. It's really nice. Zij zijn vaak naar Nieuw-Zeeland geweest. Het is echt heel leuk. We love Australia. It has a lot to offer. Wij houden van Australië. Het heeft heel veel te bieden.